Goedemorgen alle. En ik wil je hartelijk reizen in de naam van onze Heer en Heiland Jezus Christus. Dit is echt in Matthäus kapitel 4 vers 6. Selig zijn die de hongeren en dorsten naar de gerechtigheid, dan die worden gevuld worden. En we willen nu naar God komen, dat we immer aanvangen met een honger en een dorst in ons eenheid hart. God bemoeit geen mens naar hem te komen. Aber wenn wir een demütige Hunger en een dorst hebben naar God, dan komt God naar ons. De Heilige Geist is de Janste, die ons naar God brengt en God naar ons brengt. En wenn wir wirklich den Hunger en den Durst haben, dann wird Gott zu uns reden. Dan hat Jesus hat versprochen. Ich möchte Ihnen auch alle herzlich grüßen von meiner Gemeinde dort in Manitoba. Ich weiß, die beten für ihn, die beten für mich, wo ich viel verdankt war sie. Und vanavond morgens van mijn eerste boodschap wil ik te jullie reden waarom dat gebed zo wichtig is. Ik weet dat is een ding wat we manchmal zeer vernachlässigen. En ik wil ons lezen in Ausschnitt van Lukas kapitel 18, 1-8. Dit is hier Jezus heeft hier een gelijkenis van een wetvrouw en een rechter. Hij zegt zo steht, Jesus zei seine Jünger ein Gleichnis, dat die immer beten sollen und nicht mutlos worden. Hij zei, in eine gewisse Stadt wie eine Rechter, die Gott nicht fürcht und kein Menschen achten deed. Da wie auch eine Witfrau in der Stadt, die immer waren nur am Keim und Praha, dort er soll helfen, von ihren jener loszukommen. Hij lässt sich lang kraulen, aber sieht schließlich zu sich selbst, wenn er Gott auch nicht fürcht und Menschen nicht acht. Aber weil diese Witfrau so am Herr ist, wo ich zu recht verhalten, dass wir dort nicht zuletzt mit in Olend wird. Dann seht der Herr, höcht wird die euer Rechter sagt, und soll Gott nicht seine Ausgewählte zu recht verhalten, die am Tag und Nacht daran anholen? Und wird er sich lang prachern lassen? Ich sage Ihnen, dort er an sie bald zu recht verhalten wird. Und doch, wenn die Menschen sehen kommen wird er ab die Erde glauben fingen. Jesus sagt hier erstens sehr klar, dass wir sollen niemals abhören mit beten. Wir sollen nicht mutig werden an uns zu beten. Die Frage ist dit, was ist Gebet? Viele Menschen haben mich gefragt, was bedeutet das Gebet? Wenn Gott alles weiß, woran muss wir beten? Wel, Myron Augsburger, er ist ein mennonitischer biblischer Lehrer, hoch angesehen dort in den States in Kanada. Er sagt dit, das Gebet ist da so notwendig, dass Gott dort reicht, in unserem moralischen Leben nennt zu greifen. Er sagt, Gott weiß all unsere Bedürfnisse, aber er wird nicht antworten, ohne dass wir am Freude tun. Sie Gott geht nicht über uns Welle. Er hat uns eine freie Welle gegeben. Und wenn wir nicht wollen haben, dass Gott soll in uns leben, dann geriepen, dann wird er auch nicht. Aber wenn wir wollen haben, dass er soll in uns leben, dann geriepen, dann wird er. Wieder sagt es so, steht in Epheser 6:18, dass wenn wir beten, wir sollen immer beten in dem Geist. Wohin? Weil wenn es das sagt in Römer 8, 26 und 27, und gerade so hält der Geist uns an unsere Schwachheiten, weil wir wissen nicht, wo wir so recht beten sollen. Aber der Geist betet für uns mit so einem Gefühlen,
dat we niet weer dafür haben. Und hij, die ons harten onderzoekt, weet wat de Geest im Sinn hat. Weil es de Geest hat für die Heilige Donner aus Gott dort gefällt. Bet für die Heilige Donner aus Gott dort gefällt. Ich würde Ihnen wel een Beispiel geven wat dat meint, im Geist te beten. Dort in British Columbia, da war eine junge Frau, die gaf geboren zu haar eerste baby. En als sie da im Hospital ist mit einer anderen Frau taub, dann kommt so eine große Birdie ab ihr Hart, dat sie soll beten für ihren Mann. Und sie fängt an zu beten und zu healen und pracht Gott. Sie weiß nicht woran, aber der Geist, der macht er so stark. Und sie betet und sie healt. Für 2 Stunden lang pracht sie Gott, was immer was mein Mann fehlt, Gott, sieh du mit meinem Mann, beschütz meinen Mann, bewahr ihn, behol ihn. Und nur 2 Stunden, dass sie gebet hat, dann fängt sie Frieden. Ich komme in eine große Friede bei ihr. Den Abend, als der Mann Besuch kam, dann fragt sie einmal alles Erste. Ist alles in Ordnung mit dir? Wieder Dinge, was da ordentlich gingen? Dann sagt er, woran fragst du? Dann sagt sie, vertalst du ihm ihre Erfahrung? Dann sagt er, ich will dir das endlich nicht vertalen. Aber wenn du so gepracht hast für Gott für mich, dann muss ich dir das sagen. Das heißt, ich will mir Zeit sparen. Die legt wir über Fragen mit Jesus, das in Kanada das. Und sagt er, dann fange ich an davor, aber das wird dies, der Nebel. Und dann sagt einmal hier eine Stimme, die sagt, halt still. Und dann sage ich zu mir selbst, ich mach 3-mal das Wort, ich sehe ganz allein in meinen Truck. Du hast doch kein anderer nicht. Dann sagt der Kortreparer, sagt die Stimme, Vater, halt still. Er sagt, ich kaufe dann al sehr no. Dann sagt er zum Streit mal, halt still. Und dann sagt er, dann klinge ich ab und Brakes und ich hält plötzlich still. Aber ich wusste noch nicht, woran ich so still hole. Und dann sparen mich die Gäste an. Ich ging mit meinen Truck raus, sagt er, und dann ging ich fähre mit vorig. Echt ein paar 100 Meter, sagt er. Und da wieder wurde er graut ab. Sagt er, wenn ich hier bin vorig geblieben, wurde ich gleich an den Ende gefahren und verdrunken. Weet je, de Geist, die wil mensen brokken. Maar weet je, ik zei 2 zijden daarvan. De Geist Gottes, die wordt Kinder Gottes, die er werkelijk ingestemd zijn met dem Heiligen Geist, midden in de nacht opwaken. Ik had de ervarenheid gehad, om voor anderen te beden, want je ook niet weet waarom. Dat is de arbeid van dem Heiligen Geist. Zoals het zegt, dus ik lees het, wie weet er gar niet wo we beden zullen. Maar de Geist Gottes krijgt wat er fehlt. Die weet krijgt wat te doen is. Maar God wil hebben dat we beden zullen, dat we zullen instaan voor anderen. En de andere ding is, we moeten dan ook dem Geist gehoren. Dit man kan zijn ongehoorzaam geweest. Zie, wanneer de Geist Gottes zegt, hou me stil, dan is het tijd stil te houden, broeder en zuster. Dan willen we niet wieder gaan, dan willen we niet wieder varen, dan willen we daar maar stil houden en vragen, God, wat wist u met mij? Daarom is het wichtig, dat we de stem Gottes je hartje doen, want de Geist door ons reden deed. En zoals het zegt in Hebreeën 4, zegt, wanneer de Geest wat je reden, verhoort je nog wat niet. De Geest Gottes, die wil nu in deze avond wat hij tot ons alle reden. Maar dat wordt afhängig zijn, de ervalt wordt afhängig zijn, van waar je hoorzaam die worden zijn, tot de stem van de Heiligen Geist. Dat is wat zo wichtig is. Ik wil weer zeggen, dat geen man, geen vrouw, geen kind is geestlicher als gebetsleven. De geestelijkheid ervoor we moeten gaan. Wanneer we tijd aanwenden, wanneer we zo zijn als de Maria in de Bijbel, wanneer we van de Maria lezen, die we bij Jezus in de feit. Door aan te drinken van Jezus, wat Jezus met te delen had, om gemeenschap te hebben. Dat is hoe we God ervaren doen. En ons gebedsleven. Die Jezus in de dingen, die vroegen Jezus niet, Jezus leer ons te prediken. Nee, die vroegen Jezus leer ons te beden. Zij hadden gehoord van Jezus beden, dan passeren dingen. En zij willen ook zo beden, dat wanneer zij beden worden, dat er wordt ervuld zijn.
Weet je, vele van onze gebeden, die gaan nog gar niet wieder met ombeen. Die zijn zo ladig. Die zijn zo wertloos. Maar dat gebed zegt, dat we dat ernst is, wenn dat werkelijk vom Harte komen deed. Dan wordt God dat erheren. Want wie werkelijk met God ingestemd zijn. En weet je wieder, wat ik zo steeds zei, dat gebed tot dem Christ is es het geld om die Schafsmann. Zoals de regen en de zonneschijn tot den Vormer. Ohne den regen en de zonneschijn heeft het geen arend. En ohne dat gebed heeft geen geestelijke arend, geen geestelijke vrucht. Daarom is dat gebed zo wichtig. Die zouden die wat lachen, want wie zingen en alle soorten verschiedenste druk maken in de gemeente, wie kunnen allemaal helpen zo wieder. Aber wenn de Gottesdienst is op het knieën gaan en beten, dan vangt hij aan te zetteren. Dan weet hij daar wat passiert. Daar kan hij niet heen staan. Maar wie willen zich hebben, over den wijze vriend, dan moeten we leren te beden, met voor God te komen. En weet je wat, al die grote erwekkingen die we van lezen doen, wat er over de wereld passeren, die hebben alle aangevangen met der gebed. En Christus is werkelijk aanvangen God aan te roepen, en te fausten en te beden. Dan passeren dingen. Dan deed God dingen. Wieder, want ik wil je een verse punt geven, waarom dat gebed zo zeer wichtig is. Eerstens wat ik zei, als het daar is dat Jezus zegt, dus ik al lezen dat, ohne mij, in Johannes 15,4, ohne mij kan je niets doen. Dat moeten we werkelijk te harte nemen. Dat werkelijk leven. Dat ohne Jezus zal we geen geestelijke goed doen. Don't wo Jezus wie willen zijn, wo Jezus wie ons opvieren, dat heeft alle geen wert ohne Jezus. En Jezus arbeidt durch seine Kinder, durch den Heiligen Geist. En tweitens, dus ik al lezen dat in Lukas 18, dat we zullen aanhouden met beden. En we zullen ons niet laten moedloos maken. Door bloß te wens dat God niet de eerste 3 dagen ons gebed beantwortet heeft, meint niet dat God dat gebed niet erhielt heeft. Manchmal moeten we lang beten, veel vasten beten, eer God dat gebed beantwortet wordt. Dat meint niet dat God dat gebed niet erhielt heeft, aber hij beantwortet dat nog niet. En wieder, dus het zegt in Lukas 11:13, ohne dat gebed is keine Erfüllung von dem Heiligen Geist. Und wie willen gevuld worden met dem Heiligen Geist, dan moeten we ook beten. En zoals Jakobus zei, dat in Vers 2, dat we hebben niet, dat wat we ons wensen, was we niet daarom beten. Manche Mensch, manche Christ, die wünscht sich alle soorten dingen, aber die erfordert niemals. Der wens, die nimmt niemals wirklich Zeit, zu fasten, zu beten, und Zeit, wirklich Zeit zu spenden mit Jesus. Zu weten wat Jesus in Welle ist, und dort, wat wir beten doen. Nächstens würde ich sagen, dat es so wichtig, wenn es sagt, Gebet ist onze grootste Waffe gegen diesen bösen Feind. Wir hatten Jahre terug, da wir eine Frau von den Philippinen, die gab Erzeugnis. Und sie sagt dit, als durch den Zweiten Weltkrieg, als die Japaneser sagten, dort nach uns Land kommen, nach den Philippinen, sagte, das wäre sehr gottlose Männer. Sagte, die nahmen die kleinen Kinder uit de Früh aus ihre Arms und schmeißen die in den Hecht und speckten die ab mit der Schwert, sagte. Die wären, was die sagen, Terroristen, die wollten Menschen ernst nehmen, ja, die deden alleräußerste. Und dann sagst du, dann kamen sie und nahmen sie meinen Mann gefangen und dann sagten sie mir liegt ihm gesagt, wenn du auch Christ bist, die kannst du beten, so viel als du wirst zu den Gott, du hast den Mann nicht mehr zu sein, kriegen. Aber diese Frau wie eine gläubige Frau, die kann Gott. Sie hat Gemeinschaft mit Jesus. Und sie ging im Gebet. Und sie fing an zu beten. Und sie bet. Und dann ging es in der Nacht, und dann wurde so schwer, und dann ging es, und dann wuchs 2 Tage ab und sie Kinder, die müssen Mama helfen zu beten. Die Bürde ist so schwer, so groß, ich kann es nicht allein tragen.
En nadat ze met die dag ongeveer 2 Stunden taub gebet hadden, zei ze dan eenmaal, da vond ik een grote vrede in mijn hart. Da kwam een grote vrede. Maar zei ze niet lang nog daut, dan hier die voetstappen. En mijn dochter die weer voor angst, zei ze, mama, nu komen ze die holen. En zei ik, ga ik waar? En zei ze, nee, dat zijn jullie voor jullie voetstappen. 10 stapte Lothar, dan is hij aan de deur en is hij aan de kant en hij is ganz met bloed bespritst. Dan zegt hij toe, zegt hij, man, wat is die woorde? En zegt hij, weet je wat? Die hadden ons alle in de reen aangesteld, wie weer 12 mannen. En dan deed die leider aankommanderen, die alle de kap aan te houden. En zegt hij, ik stond op de eng in de reen, die vangen van Jan eng aan, zegt hij. En die gingen alleen de reen, houden iedereen de kap af. En als ze met me, de soldaat met mij weer, dan schreef de leider af met, zegt dan, de luide stem en zegt, schiet die man niet aan. Schiet hem niet aan, laat hem toch. En dan kwam hij aan je rand en zei, go du van ons, we willen die hier niemals meer zijn. Du wist wel, wat we nog niemals meer zijn hebben. Hij wist niet wat de leider je zijn had op aan. Maar we stellen ons voor, daar waren ze nog een grote engel, of iemand door je was, wat dus leider je zijn had, wat er nu nog angst in je deed. En zegt er, daar zie ik hier. Zie dat je beet, is krachtvol, want wie werkelijk dat eerens meinen. Werkelijk God aanroepen doen. Wieder wil ik zo zeggen, dat gebed is veel krachtsvoller als de atoombom. Wat meen ik daarmee? Wel weet je, als de Amerikanen, junge regering hier, aan August 1945 een atoombom smijten op Hiroshima, Japan, daar komen 85.000 mensen te dood. 85.000. Dat zijn veel mensen op eenmaal. Dat is wat deze bom deed. Maar weet je wat, wanneer we teruggaan in de Bijbel en lezen, dat in het jaar 701 voor Christus, als de Assyriën tegen de Israëlieten komen te kriegen, dat we daar eenmaal, wie de naam Hezekiah. We hebben van dem gelezen, König Hezekiah. En hij ging een gebed. En zei, God, du weet, dat we hebben geen macht tegen deze grote schaar van soldaten te staan. En dus man kwam voor God en bed. En weet je wat er passiert in die nacht? Niet 85.000, aber de Herr sloeg 184.000 soldaten te de Erde. Toen zei ik, dat gebed is veel krachtsvoller als de atoombom. Je wil een man die gemeenschap heeft met God. En ik wil wat terug, wat Jacobus zei, kapitel 4, dat gebed van een gerechte mens, want dat hierin staat, dat deed veel. Dat deed veel. Dat we niemals vergeten. Maar weet je, zoals de broeder al lezen deed, daar kan zin in ons leven zijn. En zegt die samen zegt dus dit, want ik zin in mijn hart heb, dat wordt de Heer mij niet herinneren. En ik wil de jullie mannen bijzonder zeggen, dat zegt in 1 Petrus kapitel 3, want jullie vroeger niet worden goed zijn en die werkelijk leven bewijzen, dan worden jullie gebeden behinderd. Want je wil kracht hebben en jullie gebed met God, dan mag ik zeggen dat je rein zijn van zin. Oh, we merken alle Fehler, we zijn niet vollkommen. Aber dat we niet moedwillens met zinder omgaan. Dat we een rein hart hebben, een rein geweten. Dat is wat zo wichtig is. En weet je wieder, zei we, wanneer we de Bijbel lezen, wou dat gebed de kracht Gottes erop brengt, hier met ons mensen. We lezen in Apostelgeschichte 4:32, dat zegt daar als de eerste gemeente, taub weer im gebed. En als zij gebed hadden, zegt het,
da schattert die Platz und die worden alle gefüllt mit dem Heiligen Geist. Ich nehme an, dass Gott hat so gefallen an ihr Gebet, dass Gott reicht mit seiner Hand drauf und schattert den Platz weiter zu lassen, dass er wieder mit an. Und er fällt dann weiter frisch mit dem Heiligen Geist. Sie, wenn wir wirklich Zeit nehmen, zum Beten, Gott zu sehen, Gott wird sich offenbaren. Gott lässt sich nicht verstecken. Aber er schaut, was wir wirklich ernstlich am wollen haben in unserem Leben. Wieder würde ich so sagen, das Gebet bricht die Dere von das Gefängnis durch. Wir lesen in Apostelgeschichte 16, 26, als Paulus und Silas beten, als sie da wieder festgeschnallt im Gefängnis, welche sie hadden, konnten sich wetteren zu Gott und sagen, Gott, dit is wat wir kriegen für die deine, dann wollen wir zurück nach Hause fahren. Dann wollen wir dann nicht mehr deine. Nee, sie wären dankbar, dass sie würdig wären zu leiden für den Herrn. Und sie fangen an, Gott zu preisen, dass sie würdig wären. Und sie fangen Gott zu danken und zu preisen, was passiert. Gott hat so ein Gefallen daran. Waar reikt Gott de hand drauf und schattert das ganze Gefängnis. Da wie eine Erdbebung, sagt es. Und all die Dere von all die Gefängnis broken dool. Und all die Käden reiten zwei. Weil je haben dort, junge Freunde, sollen uit ihr Gefängnis von der Sinn losgemacht werden. Wenn die Käden von der Sinn sollen gebrochen werden, dann fängt an zu beten. Kijk wat dat gebed hier deed. Steht, dass sie weiter deed en sich beklaagden zu Gott, dankten en prijzen Gott. En in die Nacht hadden sie die Freudigkeit, in de ganze Familie um Herrn zu führen und die zu diepen. Sie haben die Einstellung zu Gott, weil uns das Schwierigkeit ist so wichtig. Unsere Natur ist immer so, dass wir alle haben, das soll immer schön gehen. Das soll unser Fleisch immer leicht und gut gehen. Das ist nicht einmal Gott sein Plan. Nee, Gott lässt sie nicht manchmal sehr leiden, aber er kann seine Wunder tun, die Angst und Ernst. Und wir müssen lernen, dus het sagt, die Bibel sagt, wir sollen in alle Dinge dankbar sein. Nicht tomorrow. Was Gott ehrlich mag von den Kindern Israel wird, die werden immer unzufrieden, die Mörder immer. Darin kann ich auch nicht sehen. Aber hij wil niet hebben dat du en ik zullen zo stout zijn. Hij wil hebben dat du en ik zullen dankbaar zijn in alle dingen en in alle omstandigheden. En dan wordt hij arbeiden in ons en durch ons. Dan wordt hij zich verherrlichen durch die en durch mij. Want we werkelijk ganz en gar handgegeven zijn te aan. Dat we kunnen zeggen te God, doe du met mij wat immer du wirst, wat immer die gefällt, Gott, ik geef mij ganz hand aan die. Ik wil nichts terughouden. Aber ik wil hebben, Gott, du sollst für je Erden verherrlicht worden in mijn leven. Ik wil hebben, Gott, dat du sollst mij brukken, om andere mensen zum Sehen zu sein. Dat wie wat doorkomen, dan kan Gott durch ons arbeiten. Weet je, dat gebed en vasten breekt ook de kracht van de zin. Jaren terug, ik weet nog een aanvang, als ik bestätigt werd als prediger, dan hoor ik toch van een gemeente, daar in Minnesota. En die zei, er was een kerk, vielleicht so eine kerk is juni hier, die wir nicht in der Stadt, aber was wir würden sagen, wie die Stadt bitte. Und dann kam es da, dass die Jugend fängt an, nicht mehr zur Kirche zu kommen. Die fallen auf von der Kirche. Und die steht das in der Kirchwanke, dann sind uns Sovens, dann haben sie einen Dans, wo sie trinken deden, Musik spielen deden, und leben sind. Und dann haben wir eine besondere Mama. Die hadden een grote birdie, eerstens voor de ene Kenia en voor de Jugend in de kerk. Dan roept ze die andere vrienden op en zegt ze, vrienden, we hebben een verantwoordelijkheid.
We kunnen daar niet gaan en houden dat op. Maar dat is een God die dat kan. Maar we waren met te beden. En we waren met te vasten. Dat God wat doen. Daar waren ze zich einig. Die worden de ganze week einzellig beden en vasten. Maar we zijn aan, van die jongen, daar wordt opkomen in die danshal, daar worden zij alle opkomen in de kerk. En daar worden zij dan naar knieën en stonden voor de jongen. En die zijn aangekomen, de jongen weer daar ganz vergeneigd, die danst en speelt en dronken. Maar die mama's weer hier op knieën en beden voor de jongen. En wat passiert, als die mama's hier beden deden, dan kwam de Heilige Geest rauf in die danshal. Eerst op de muzikanten. Die leerden er instrumenten aan en vongen aan te hielen. En gingen op de knieën. En dan kwam de Geest op de vloer, op de danshal, waar die jongen dansen deden. En eind bij eind broeken die taupen vongen aan te hielen en schreeuwen naar God om vergeving. En er wordt een grote erwekking. En de jugend en de danshal. Leef het hou hier aan. Leef niemals dat God niet kan antwoorden in een zindliche situation. Don't we sind nicht dat is. Wanneer we eerst beden, God kan dan ingrijpen. En God kan een eng maken daarvan. Want die werd niet leven dat ons God is geraten. En dat hij niet genoeg is veel geraten als al onze zin. Dus het zegt in Römer kapitel 4. Dus Paulus schreef dat hij zegt, hoe die zin machtig weer, dat we die genoeg over nog veel geraten. En dan wie werkelijk leven, dat ons God is de God. Waar hij zegt die is, dat we ook geloven hebben te beden. En te leven dat God kan een einde springen. En ik wil te jullie zeggen, we allemaal aan wie je de kinderen hebben, je zuster, vriend, geef niet op met beden. Hold on. God wordt dat gebed erheren. En dan God wil niet hebben dat iemand zal verloren gaan, zegt de Bijbel, dat alle zullen tot de erkennis, de waarheid komen en te boete komen. Wieder wat ik zo steeds zei, dat gebed is de sleutel tot het wachstum in de gemeente. Wil je hebben dat jullie gemeente wachsen zal, geestelijk, en meer mensen. Jaren terug kreeg ik een beroep naar Nairobi, Kenia te komen, door te prediken. Dan kwam ik dan naar deze gemeente. Die hadden zich een oude theater gerend. Daar konden ze ongeveer tussen 12 en 1500 mensen zetten. En die hadden 5 aandachten aan zijn dag. En ik was schrik mee. Ik zei, hoe heeft zich dit stattgevonden? Nou zei ik daar, ongeveer 7 jaar terug, dat we ongeveer 300 mensen, zei ik daar. En als we beden deden, dan leerde God ons aan het hart, dat we moeten veel meer mensen rekenen als wat we zijn. We zullen niet tevreden zijn met plus 300 mensen in het jaar. En dan zei ik daar, dan vangen we aan te beden. Maar zei ik daar, want du was morgens te terugkomen, dan was je inzien wat de geheimnis is. De nächste morgens, de eerste aandacht die we plaatsen. Dan hadden vele mensen 2 en 3 mijl, met 5 mijl zijn ze te voet gegaan naar de kerk komen. Maar niet alleen dat. Als ik daar door de krant kwam, dan werd ongeveer de halve kerk vol van mensen die op de knieën weer beden. Dan zei ik, weet je wat, die zijn hier al van klok 4 's morgens hebben die heel gebed. En dat is interessant, weet je, die mensen, die werden zo hongerig naar woord. Die hadden 5 aandachten. En die hadden, er waren 2 dubbelde deren. En die moesten ze door wacht aanstellen dat die mensen niet wisten daaruit waar het erin kwam. Dat jeder een gelegenheid kreeg, een aandacht met te maken aan de zondag. Zoals ze dat niet deden,
Dan willen die kommende mensen wat allemaal terug, die willen allemaal mee aan, waar hier. Zo'n honger wie ervan wordt. Maar niet alleen dat. Die gingen naar de busdepots, naar de airport. En daar zeiden ze voor Jezus. En sagte, dat is hoe ons wachstum herkomt. We gingen daar, hoe die mensen weer, sagte. En boden aan Jezus aan. En sagte, wenn we gebet hadden, komen die mensen. Worden die mensen getrokken durch den Geist. Dat wir nicht ansagten. Nee, wir haben es bewundert. Manchmal, wo die Menschen vor der Kirche der Stunde hielten, und sie wussten nicht, warum sie da bei der Kirche da wären. Weet je, das war das Gebet. Die Menschen, die kommen, ohne dass jemand an der Hand gekriegt hat und stunden vor der Kirche und hielten. Bei jemandem kommen, weiß an der Weich nicht Jesus. Wieder, was ich will sagen, ich weiß nicht, ob ich die gelesen habe, als ich ein Jahr terug, ich bin viel Mal in Deutschland gewesen, aber da erfuhr ich, was da passiert wäre, in einer kleinen Stadt, weil er ist nun nicht mehr ganz so klein, die wir zu der Zeit Herrenhut heißt. Und dass wir terug und uns wird gesagt, dass wir Kreuzklag ausmorgens am 23. August 1927, dass der Heilige Geist auf große Macht auf diese Gruppe gläubige Menschen kommen. Die hadden 24 Stunden Daggebet für Monate lang. Und weet je was dann passiert? Der Geist Gottes, der arbeitet so mächtig, besonders ab der Jugend. Da wäre Jungs und Mädchen, die sich all hadden die Ehe versprochen, und die broken ab. Und die Jungen sagten, Gott hat mich berufen zu der Mission. Und er leidt zijn girlfriend thuis en fuhr dort naar de West-Indies. Hier, we weten hoe dat is. Kijk, de Caribbean aan we dat nou een dag. En deden daar mission. Zo werden die mensen ongevat van dem Heiligen Geist. Die hadden zo'n burde voor de verloren mensen, dat aan dat veel wichtiger was, als zich te doen. Dat kan was Gott doen. Dat kunnen we niet aan ons vlees doen. Aber wir zijn wo die Macht Gottes kann an uns Menschen arbeiten. Und wie werde ich beten dann? Ich glaube sehr viel zu folgen, da wir Gott seine Kraft unterschätzen. Wat Gott sein, weet je wat? Wer von jullie wirklich lebt, hat bei Gott ist alles möglich. So, you know. Ja. Bei Gott ist alles möglich. Jesus sagt, alle Dinge sind möglich mit Gott, die leben doen, ja. En nichts ist onmöglich, sagt er, mit Gott, die leben doen. Mit Gott ist alles möglich. Und wieder würde ich so sagen, dass ohne das Gebet ist da kein Sieg. Wir lesen in 2. Mose, Kapitel 17, Verse 10 bis 14, wo Josia wird die arme Kette schrie, die dort am Tal und Moses wieder da auf dem Berg. Und das sagt, solange als Moses in der hängende Hecht hält, da hat Josua Sieg. Aber Moses in der Hängen, die Arms werden meid. Und wenn er seine Arms drauf legt, dann verspielt Josua, dann hat die Amalekite die gewinnt. Und dann kommen Aaron und Hur, die kommen. Und wenn ihr Städte am hält er seine Arms in der Hecht. Und weet je, Lothar, als dat alle eeuwen weer, dan zei God te Moses, zegt zoals dit, schrijf dit in een boek en geef dat te Josua. Hoe ween. God wil hebben dat Josua zal niet de eer te zichzelf nemen. Dat hij had den Krieg gewonnen, daar wens hij een goede Krieg weer. Dat hij had maar den Krieg gewonnen, daar wens dat Moses had voor hem gebet. Dat wil God klaarmaken. En ik mocht de jund als die gemeente, dit is een beeld voor ons allen. Dit is een beeld dat junge leider brokken junge ondersteuning van junge gebeden. Dat het zo wichtig is. Weet je, die zoten, wanneer die wordt de gemeente aanvechten, hoe leef je wat aanvangen? Bij de leiderschaft. En volgens is er de burden zo zwaar, die worden ook met, die zijn mensen krachtjes doen en ik.
En die brauchen Gottes Kraft, om waardig bestanden te blijven, waardig aan te staan. Je een böse vriend niet aan te geven, omdat er kan ziek zijn. En dat is waar je een grote verantwoording hebben als een gemeente. Dat je worden deilig voor jullie leider beden. Dat is wat God van jullie verlangt. God wil hebben dat jullie zullen jullie leider in je steden. En jullie gemeente krijgt zoals Aaron en Hur dat deden darten op den berg. Als Jezua geen de Amalekieten kriegen deed. We hebben alle een of ander. Net wat is dit zeggen, weet je wat, vele van jullie worden niemals een prediker en een diacoon zijn. Of een missionair. Vielleicht ook niet meer een zenderscholier. Maar weet je hebben alle de grootste dienst wat geen Christ hebben kan. Dat is dat je dienst van bed. Was veel groter als mijn prediker en al ons geven. Dat gebed leven is veel wichtiger, veel groter. En jeder kind Gottes is beroepen aan die diensten te wonen. En God, aan die hinsicht te dienen, dat is je gebed. En je worden je verwonderd aan jaar en dag. We worden niet de grote evangelisten zijn wat we worden het grootste beloning hebben. We worden ons verwonderen, we worden arme witvriezen zijn die hebben ernstig gebed. Die vast een gebed hebben voor de leiderschap, voor de gemeente. Die worden vielleicht de grootste beloning hebben aan jaar en dag. Zie, de mens heeft assisteerd, die willen alle gezinnen zijn. Maar God kijkt om hart. En God weet hoeveel tijd u aanwandt in gebed. Hij kent die hart. En hij weet krijgt hoe dat met die geen armstonden deed. En dat is een gebed, een dienst wat in jeder einer van ons kan met deelnemen. En dort brauchst du niet naar de Bibelschool gaan. Du brauchst niet hochgeleerd zijn. Dat kan die geringste Christ. Die kan zich brokken laten van God. En dat is wat zo wichtig is. En ten laatste wil ik jullie wel dit zeggen. Dat gebed is zo wichtig. Maar du wirst weten wat God zijn wil is voor die leven. Onder dat gebed wirst du niemals weten. Wat God die werkelijk beroepen heeft. Wat die dienst is. Weet je, ik had, ga niet lang terug in de ervarenheid, ik hier naar Paraguay kwam, weer ik daar ten oosten, Canada en Ontario. En dus broeder Neil, mijn oude vrouw, die weer mij had ingeladen. Wel, ik wil zeggen, dat we een merkje bij die namen, en ik heb niet naar de vriend gevraagd, maar ik lees het niet. Niet boder dan ik een naam brok. Helena Peters. Die ging naar de Okeneerse gemeente. En ze had zo'n burde. Voor ihre mensen, ze wisten veel van ihre mensen. Hadden niet de zeligheid. Die hadden religie, maar niet de zeligheid. En dan vangt ze aan te bidden. God, wat kan ik doen? Ik zie bloos een vrouwmens. Ik zie een eilandse vrouwmens. Want ze hadden een zeer göttliche mama, die de hingen er stond. Dan zegt de Heer, lood Peter Broesky aan, dat hij wordt komen. Ja, want ik vond als een vrouwmens, wordt hij dan komen. En dan vangt ze weer te bidden en zegt ze, God, en die man wat Jo zei, dat weet ik, dat dit is van die. En ze vond mij, en God had dat ook zo gevierd, ik zal dat eindelijk, ik had versproken naar Guatemala te varen, maar die man wat mij metreizen, die kon zijn visa niet krijgen, zo hadden we dat afgeschoven. En ik zei, en we dat kennen, dit is een dood om doen, daar waar ik kom. En ik kon voortspelen, dat we een grote vrijdigheid daar Jan 1. En weet je, en hem geloven, en zij bid, en zegt, God, wat zal ik doen? Zo, het is ene steed, had ze een school gepakt. Dat we een Christian high school, een christelijke hogeschool. En op een andere steed, dat we een community hall, een Elmer. En ander via Listowel. En, maar niet alleen dat,
En God die viert dat zo op bedsteden, weer door pastoors, und nicht von ihrer Gemeinde, aber von anderen Gemeinden, die inwählen, die würden kommen und das ganze Programm ran für ihr. Weil sie wissen nicht wel. Sie deed bloß, was Gott gesagt hat. Und die Männer deden das. Aber weet je wat, Gott hat dort mehr belohnt. Wirklich belohnt. Sie hat die Freudigkeit, seine über 200 von ihren Menschen Jesus anzunehmen. Door eens. En weet je wat? Ze had geen geld. Ze liet zich dat geld van de Eltern aan deze steden te pachten. Aber Gott deed ook een wunder. Er riet mensen aan die gaven geld omdat die aankosten alle betaald werden. Alle aankosten werden betaald. En hij deed dat één meertje, die er niemals als in de Bibelschule geweest. Aber die leeft Gott. Dat wie Gott is alles möglich. Und wie Gott anrufen doen. En dan wie gehoorzaam zijn, wanneer Gott zu uns redet. Wie dat dan ook uitvieren. Als de eerste, ik weet hem als de Herr mij roepen deed om dienst. Maar de eerste antwoord dem Herrn weer, Herr, ik zie veel te gering, ik zie veel te blij. Dat kan ik niet meer doen. Aber der Herr sagt, das wird nicht aufhängig sein an die, das wird alle aufhängig sein an mich, wenn du mir wirst leben, wenn du mir wirst gehorsam sein. Und das ist, was wichtig ist. Und ich möchte ihn weiter wirklich anspornen, liebe Geschwister, weil wir uns Zeit nehmen zu beten. Erstens, dass wir wissen, was Gott sein Wille ist für uns Leben. Was will Gott mit deinem Leben tun? Dat wat, weet je wat, ik heb vorhin gesagt, von den Tag an, als ich Christ werd, dat een ding, wat mir so wichtig wordt, ik wil in Gott zijn Wille zijn. Ik heb zo vorhin gebeten, Gott, mir een doen van du was mir eens in de minen schatje, oder eens in wild, door voor die te zaaien, oder naar Afrika, waar lang als ik weet dat ik een dien wil zijn. Weet je, ik had geen verlangen, ik predik te zijn, ik ben veel te blij. Dat we gewoon niet meer verlangen. Ik wil mensen, ja, ik wil voor Jezus dienen, aber in je rechts, dat ik niet brauche verre mensen stonden, dat we niet meer verlangen. Aber weet je, wanneer we ons Gott übergeben en fertig aan de Gott zeggen, doe met mij Herr, wat immer du wirst, wo immer du mij brauchen wirst, dan wordt hij dat doen. We moeten bij doorkomen, dat we werkelijk willen zijn. Ons alles op dem Herrn zijn altaar te leggen en zeggen, hier zie ik. Ik geef die mijn vrouw, ik geef die mijn kinderen, ik geef die alles wat ik heb, Gott. Zolang als ik die dingen kan. Zolang als ik die kan in je volle leven. En dat is ons verlangen wordt, dan deed God arbeiden in ons leven. Ik wil wieder in deze reden, aber nou morgens, wat ik zo dit zei, want die willen hebben, dat de Herr zal hier arbeiden in deze ovens, dan neemt tijd om beden. En die worden vielleicht verwundert, wat God alle doen wordt. Gott heeft Helena en haar mama redelijk beloond. En mijn gebed is dat hij wordt jullie gebeden ook redelijk belonen. Neem aan, du wirst Schluss machen. Jo, ja. Wel, we staan het om gebed, ja. Wel, we ons alle in de hengvoeten. Wel, we aan zijn hemelse Vader bewijzen, dat we in eenigheid staan. En dat we aan in eenigheid onroepen snel. Alle op de eenheid, alle uw touw, wel we bidden. O grote God en Vader im Himmel, we komen vanavond morgens naar die als die kinderen. En we danken en we prijzen die Heer, dat u ons hast würdig geteld, ons ondernemen en die familie te maken. En ons ook te brokken, Heer, om een zeugnis te zijn voor die.
En Herr, du weißt al die Bedürfnisse, die wir haben. In unserem persönlichen Leben, in unserer Familie, in unserer Gemeinde, in unserer Umgegend. Du weißt all diese Dinge. Und Herr, wir beten, dass du uns wirst leiden und lenken, durch deinen Heiligen Geist, dass wir wirklich waren, die Dinge tun, wozu du uns berufen hast. Dass uns verlangen wird sein, die zu ihr zu leben. So zu leben, Herr, dass du wirst in die Volle haben an uns. Und dass du wirst in jedem einen von uns Brücke kennen, am anderen zum Licht zu führen. O Gott, und wie uns auch, Herr, wenn du Sinn hast in uns Leben, wo wir müssen von loslassen, wo wir müssen über Buße tun, dass wir wollen sein, Herr, ein reines Gefäß zu sein, dass du Brücke kannst, am dein Reich zu bauen hier bei ihr. Und Herr, wir beten von alles Mariens, dass du wirst die Menschen anrühren in dieser Umgegend, zu kommen zu dieser Andachten. Dass du wirst einen Hunger und einen Darstellen in ihre Horten. Dass die auch wel mehr von dir haben, mehr von dir erfahren. Zu weten, wer du bist, Herr. Wir weten, Herr, wir werden die niemals vollständig verstehen in diesem Leben. Aber Herr, du hast so viel, was wir zu lernen haben von dir. Und wir beten, dass du uns wirst führen auf eine tiefere Weise. Dass wir wollen tiefer gehen mit dir. Dass wir nicht worden zufrieden sein, Herr, bloß die Seligkeit haben, zu weten, dass wir worden im Himmel kommen. Aber dass wir worden wirklich Jesus sein. Und tief gegründigt in dein Wort und der Kraft von deinem Heiligen Geist. Und Herr, wir danken dir für was alle du all getan hast und was du noch tun wirst in dieser kommenden Tag. Und wir beten dit in den Namen Jesus. Amen.